Een van de leegstaande panden in Balk is het oude casino. Tegelijk ook aanleiding van plaatselijk belang om aan aanpak te komen voor alle leegstonden in het dorp. Nou, we hebben vooral stuurd op het compact houden van het centrum. Dat betekent dat de winkelvoorzieningen echt in het hoofdgebied te verswinden te bloeien. De gemeente kent er ook een belangrijke rol in spelen om te zorgen dat er geen winkels ontstaan buiten deze winkelstritten. En wat zo'n oren dwarpen, plakken, dwang kunnen, liek als hier om naar het leegstand te gaan? Nou, zie nou de pan die op dit stuit leest in je dorp of in je stad en probeer daar invulling te gaan voordat je begint uit te breiden aan de buitenkant van de dorp. En dat doen wij hier in Balk ook. Wij zien eerst naar de pan die je leest in, er staan nogal wat kantenmeters leeg en probeer daar eerst een geschikte invulling voor te vinden. Bewoners en ondernemers konden haar een weesken aanjaan. Wat uit het onderzoek naar voren komt is dat dit plein heel geschikt zou zijn als evenementenplein. Net als parkeerterrein meer. Je kan dus voorstellen, het blik wat je stiert, dat is net een aantrekkelijk beeld. Maar ik met evenementen is je weinig ruimte om iets te organiseren. En als je dit plein hier op een mandje van structuur, maar meer green en het parkeren verplaatst naar het orenplein, dan heb je een prachtig mooie entree van Balk. Gemeente en provincie binnen goed te spreken over de plannen. Nou, wat Balk nou zucht is, er komt leegstonden aan in het centrum, in het recreatieve centrum. En wat doen we ermee? Bezorgen we dat alleen nog bij één pand? Of zeggen we nee, we willen graag weten hoe het komt in het hele centrum. Nou, dat is wat mij onbelangrijk nij en erg wichtig voor de toekomst. En het tweede dat ze zeggen, wij willen zelf de plannen bepalen. Dus net toch de gemeente of de provincie, nee, dit is uw plan. Ja, en die assertiviteit, die is wat mij onbelangrijk wel een voorbeeld voor Balk en voor de rest van het dorp in Friesland.